Leef vastelovend veerders, Astrid hier Lin. Wil ze met vastelovend ook zo oud zijn? Check dan zeker deze video. Zo, dan zijn we weer aangekomen bij het laatste vastelovend lookje van vastelovend 2023. En ik ga nu voor u maken een sugar skull. En dan ga ik een halve sugar skull maken. Dus ik hoop dat je het weer heel erg leuk wilt vinden. Ik begin met de witte poederachtige schmink weer. Dus die weer een beetje poederachtig opdroog. Dat je eigenlijk in al mijn andere lookjes ook gebruiken. Die maken we weer nat en we gaan met de kabuki gaan we het weer aanbrengen. Nou, het werd een half lookje, maar ik wil wel dat de schmink dadelijk moet ik zeggen, zachtjes overloopt naar de andere kant. Dus ik begin hier met wit te maken. En op het moment dat dadelijk de schmink bijna om mijn kwast is, dan ga ik hem soft blenden. Nou, dus is dat de schmink nu al gaat minder begint te worden. Dus dat is ideaal. Want dan wil ik het al zachtjes overlukt. Eventueel kun je met de vinger ook een beetje wegblenden. Dus je blendt het hier mooi over. Dat het niet zo'n hele harde witte lijn werd. Dat het eigenlijk gewoon geleidelijk aan naar de make-up kant gaat. Nou. Ook nu ga ik weer een beetje van de poeder aanbrengen, van die glitterpoeders, om het iets zachter te maken. Maar dat doe ik in dit geval uiteraard dan ook alleen maar op het schminkgedeelte. Nou, bij een sugar skull is het belangrijk dat ze de ogen mooi gaan aanzetten. Nu vind ik zelf het makkelijkste om eerst de lijn te maken hoe ik zeg maar de ogen wil gaan maken. Dat doe ik ook met dezelfde witte schmink, want als ik dat nu niet in één keer goed neerzet, dan kan ik het weer makkelijk vervagen in de ondergrond. Dus ik pak een penseeltje. En nu vind ik het zelf het makkelijkste, want door de wenkbrauwen herschminken is gewoon een crème. Dus dat probeer ik altijd te voorkomen. Dus het rondje ga ik bovenkant wenkbrauw naar de zijkant van mijn oog, naar onder toe en vanuit op. Dus daar hoef ik niet te tekenen, want dat is gewoon de bovenkant wenkbrauw. Dus alles wat nu zeg maar hier zit, dat werd dadelijk de make-up ooggedeelte. Dus daar blijf ik nu weg als ik kleurtjes in ga blenden. Nou. Vervolgens wil ik gewoon een beetje mooie kleur in dit gebied hebben, dat het niet zo wit is. En dat ga ik nu ook weer doen met de poeders. Een beetje in groen-blauw tint heb ik bedacht om te blijven. Dus ik begin met een lichtste kleur. Bij de sugar skulls is het eigenlijk zo dat bij een skull dat de holtes zeg maar, die werden over het algemeen gaat donkerder gemaakt. Dus een oogkas is donkerder. Dit gedeelte werd donker. Hier bij de slapen werd gaat donkerder. Dus die gebieden kon ik ook met de make-up echt gaat donkerder aanzetten. En wat ik ook echt doe is, ik meng echt kleurtjes. Ik pak niet één kleur, ik ga gewoon een beetje groen, een beetje blauw. Dus ik meng ze eigenlijk al op mijn kwast. Nou, en dit is het plekje wat echt donkerder mag worden. Dus echt in het kultje zeg maar bij die wang. Dus daar zet ik ook gewoon iets donkerder aan. En als dat moeilijk vindt, dan en dus zo, dan zie je eigenlijk het plekje hoe dat moet komen. Nou, zoiets. Dan ga ik nu het oog opmaken. En alles is zeg maar binnen dat rondje werd gevuld met oogschaduw. Ik begin met de gele kleur. En dan moest ze even weer goed kijken hoe dat lijntje weer liep. Dus daar ga je ze dan echt langs werken.
komt de ogen gewoon ook gaat andere kleuren pakken als dat ik op mijn wangen heb. Want ik wil wel echt een kleurrijk lookje gaan maken. Dus het hoeft niet allemaal in dezelfde kleurtjes. Dadelijk werk ik hem nog iets heftiger met zwart, maar dat gewoon echt pas doen als ik hem omlijnd heb. Wat ik nu eerst ga doen is de wenkbrauw echt donker aanzetten. Want dat is eigenlijk, hoort dat bij mijn omlijning in dit geval. Dus ik ga mijn wenkbrauw gewoon echt met zwart goed aanzetten. Maar ik volg nu wel de ronding van het rondje wat ik getekend heb. En vervolgens ga ik nu eerst naar de zwarte schmink. En dan ga ik dat wat ik net wit getekend had, ga ik nu met zwart omlijnen. Nu wil ik dat niet zo'n harde zwarte lijn hebben, want dat vind ik gewoon niet mooi. Dus nu de schmink nog een beetje nat is, ga ik hem eigenlijk al een beetje naar binnen trekken. Zodat er naar het make-up gedeelte toe ietsjes softer wordt. En dan ga ik dadelijk met zwarte oogschaduw nog iets doen, maar ik maak hem al ietsjes zachter met het stokje. En dan ga ik weer naar de make-up. En maak ik dit hele lijntje iets softer. Nu ga ik eerst het oog afmaken met de versieringen, voordat ik eigenlijk de rest ga doen. Daarvoor had ik bedacht om een beetje van die bolletjes te maken. En daar pak ik voor felroos. Ik ga van het hier van die bolletjes maken. En die kind eigenlijk stampen. En het is niet zo heel erg als ze nu een beetje in het zwarte is, want dan ga ik er nog wel weer overheen. Maar ik begin bij het grote gedeelte, dus dat is hier. En dan stempel ik een paar van die boogjes. En dat doe ik ook naar onder toe. En ze werden dan ook steeds kleiner, hè? Dus de buitenkant zijn de boogjes groter en naar binnen toe werden ze steeds een beetje kleiner. Zoiets. Vervolgens kunnen ze die omlijnen. Nu gaan we verder met het versieren. Ik vind het zelf het makkelijkst om eerst het voorhoofd te doen, zodat dat gedeelte klaar is en dan zak ik langzaam naar beneden. Voor het voorhoofd ga ik, ondanks dat we een half gezichtje hebben, ga ik wel dit stukje helemaal metnemen, dat doe ik ook bij de kin. Ik ga het met de wandstrook doen, dus de wandstrook is met meerdere kleuren in één keer. Daar kan ze snel met werken dan. In dit geval maakt ze de penseel nat. Goed afstrijken, dat het overtollig water eraf is. En dan ga je die schmink vervolgens op deze manier ga je de schmink laden. Dus op en neer. Zorg dat de kwast goed gevuld is. Als je nu merkt dat het te droog is en je hebt meer schmink nodig, dan ga je ze alleen maar met het tipje van een penseel nog even een keer in het water. Dab hem af op een tissue en dan ga je ze dan weer opnieuw laden. Als het te nat is, ja, dan gewoon die kleuren helemaal in elkaar overlopen, dan kan ze er niks met.
te droog, dan gaat het er heel stroef. Dus hij moet er eigenlijk gewoon lekker overheen glijden. En dan weet ze dat de natheid eigenlijk goed is. Nou, ik ga hier zo'n rondje ermee maken. Dus dan beding ik me van tot hier moet er komen. En door gaan we starten. Dus ik zet hem neer. En dan in één beweging breng ik hem doorheen. En vanuit de andere kant doe ik hetzelfde. En dan verbind ze hem met elkaar. En dit gedeelte kun je opvullen. Nou, nu ben ik toch met deze kleur bezig, dus ik ga er eigenlijk wel nu toch meteen mee door. Ook al zei ik net, ik maak eerst die bovenaf. Ik ga nu toch even oog te kin doen. En ik maak hieronder ook wat hierboven is iets kleiner. Hier komt het hier terug. Op deze manier. Nu wil ik hier van die bloemblaadjes gaan maken, ook met de wandstrook. En daar pak ik dus ook weer wel een iets kleiner kwastje voor. En dan ga ik deze kleurencombinatie. Nou, ik begin met de middelste, want daar wil ik het in een puntje door naartoe wijzen. Dus dan wijgt de uitgangspositie. Zo. Verder versieren, dat ga ik dadelijk doen. Ik ga nu eerst dit gedeelte maken. Want zich voorstellen bij een school dat eigenlijk alleen het gebit overblijft. Dus dit is eigenlijk allemaal weg. Dus ik ga een beetje een nep idee maken alsof hier neptanden zitten. En die lopen dan tot dat kultje, want toch gaat die tandenrij naar achteren toe. Dus ik begin dat met een streepje vanuit de mondhoek een beetje schuin omhoog. Dus tot daar komt mijn tandenrij. En dit gedeelte kan ik dan helemaal gewoon versieren. Hoe bij het zwaartepunt hier komt te liggen. Nou, die tandjes kan ik wel alvast tekenen. Omdat, je kunt natuurlijk heel veel verschillen doen, maar ik gewoon lipstift maken en ik gewoon door streepjes als fictieve tandjes opzetten. Dus ik zet hier ook fictief de streepjes neer, zeg maar, die tussen die tanden zitten. Nu ga ik vanuit de bovenkant oor gewoon versiering maken door naar beneden toe, dus schuin naar beneden. Nou, ik kies ervoor in dit geval met zwart. Zo. En dat gaan we daar weer verder versieren. Oké. Nou, nu ga ik echt met kleurtjes dingen versieren. Ik begin met neonkleuren. Ik vind het wel leuk om dat roze en oranje in ieder geval terug te laten komen. Dus ik ga met een bloemetjespenseel gewoon druppels maken, omdat het meteen de juiste vorm heeft. Dus ik ga hem helemaal vullen. En dan ga ik eigenlijk alleen maar stempelen. En dan hebben ze ook van dat, ja, dat is van zo'n vloeibaar neon. Dat is ideaal om stipjes mee te maken. En daar pak ik dan een stippenpenseel voor. Dus ja, dat is echt vloeibaar.
bij Sugar School is echt het idee dat ze het gewoon heel vrolijk en kleurrijk maakt. Dus de kind is echt lekker uitleven bij dit soort lookjes. Nou, en dan gaan we het neusje nog doen, uiteraard. Want bij School is natuurlijk dit verdwenen. Dus dan kijkt ze een gat in. En dat ga je dus proberen te creëren. Dan gebruik ik de zwarte schminkparfum. En dan komen hier 2 van die spitse punten en dit wat gaat eronder. Dus wat ik het makkelijkste vind is om eerst te bepalen van hoe komen die hoogste punten. Dan wil ik er door einde en door. Dus het hoofd niet symmetrisch. Dit wil het diepste punt zeg maar van dat uiteinde. Nou, als ik het dadelijk teken wil het misschien logischer. Dus nu ga ik die punten met elkaar verbinden. En vervolgens gaat hij hier naar beneden. En dan aan de zijkant van de neus gewoon ik meestal een stukje zo halverwege mijn neusvleugel. Dat laat ik even goed drogen. Ik wil er dadelijk wel een beetje kleur in, maar dat doe ik dadelijk pas. Dan ga ik ondertussen mijn lippen doen. Terwijl mijn lippen kunnen drogen, ga ik verder met de neus. En dan pak ik een groen tint. En dan pak ik eigenlijk een beetje zo'n shiny oogschaduw voor, want dan kan ze heel mooi erin blenden. En dan zo dat het eigenlijk nog een beetje zo'n groene schijn gaat krijgen. Dus dan is het niet zo hard zwart, het gaat mooier. En dan gaan we verder met de lippen. Weer een beetje zwarte oogschaduw inblenden in die hoekjes. En dan gaan we die tandjes ook weer over die lippen maken. Dus die fictieve tandjes is het eigenlijk. Hè. Het enige wat ik nu nog wil doen is hier nog iets meer oogschaduw aan te brengen. Een beetje in die kleuren van wat ik hier ook gebruikt heb. Natuurlijk kon ik het nog niet helemaal uitgebreid doen, maar een beetje kleur terug laten komen is wel leuk. Dus wat doe ik dan? Ik dep er eigenlijk gewoon even een beetje kleur in. Dan gaan we wimpertjes plakken. Zo, de wimpers zitten erop. Een leuke bloemenband erbij. Dat hoort wel bij de Sugar School. En dan is dit het allerlaatste lookje geworden voor de Vastelovend 2023. Ik hoop dat je het heel erg leuk hebt gevonden. Heb ze vragen, laat ze hier beneden in de comments achter. Ik probeer ze te beantwoorden. En ik wens je een hele super schone Vastelovend.